2, 1. De Olympiërs Alida Noordbruis en Epke Sonderland joegen het startskort van de sportwieken. En mooi de flashmob die daarop volgen wie de sportwieken echt los. De hele wieken binnen de Roenomine provincie activiteiten, mooi maar niet een doel. Ik ben in de kunnen komen letten met sporten die ze nog net kennen. En ja, dat blijft altijd weer gewoon van hoe dit er met teruggaan. En sowieso het kennis maken met sport. Hoe jonger, hoe beter. En laat ze dat vooral dwan blijven. Daar gaat hij! De deputaire jouwt zelfs het goede voorbeeld. Ze neemt het al hutfietsend op zijn turner Epke Sonderland. En dat kan vanzelfs maar niet winnen. De turner wil graag mooi helpen om het sporten met dit evenement op de kaart te zetten. Ja, ik ben heel dankbaar dat ze die kans kregen om in die sportstand te ontwikkelen. En ja, dat was ik graag dat die Ben ik die kans krijgen. En ik in aanraking komen met de sport. En dat is eigenlijk het doel van dit evenement. Dus dat is de reden waarom ik graag bij wil wezen. Maar wat de band nog het allermooiste vinden, dat is toch het sporten. Doe eens het woon, lokweeske. Ja, dankjewel. Wist je zo sportief? Een beetje. Wat was het al, hè? Een keertje en hinderrieden. Wanneer zullen we daar op de Olympische Spelen? Misschien over 10 jaar. We zullen het onthouden. Kijk. Doe eens het wel aardig in de macht, hè? Nou ja. Wat was het al je van sporten? Voetbal een keertje. En hier is het wel eens jij dan morgen keert? Nee. Is dat wat voor jij? Nou, ik denk jij dat gewoon in het park. Alida Noordbruis helft van het Simmer Paralympisch Zilver met het hutfietsen. Zij wil dat Ben weten dat je ook mooi een behindingsporten kennen. Om dat doel te bereiken had ze de stichting Kopgroep Alida opzet. Dat willen we nou doen, toch een team te zetten. Van een groep van 10 of zo. 10 sporters hier in Friesland die ik een behinding heb. En met dat groepje willen we samen nu sterk opstellen. En zien laten van, nou, dit is er mogelijk. En als je wil, dan kun je een heel eind komen.